Dank u wel. Mevrouw de wethouder Daskalakis, nieuwe bestuursleden, vrijwilligers, aanwezigen, mensen van de gemeente Schiedam. Het is voor ons van de MAAP, wij zijn van de MAAP, eerst in het papiermens, dan geef ik u de ondertiteling zo meteen. Het is Movimiento Antillano y Arubano para promover participación. Het is de beweging ter bevordering van Antilliaanse en Arubaanse participatie. Participatie in de breedste zin des woords. Doe mee, doe politiek mee. Op het moment dat je gaat stemmen ben je al politiek, ben je al actief bezig. Of word lid of ga in de oudercommissie van de kinderen van je school zitten. Doe mee in je wijk. Ga bij de sportclub. Ga de kantine schoonmaken. Ga het materiaal voor de club verzorgen. Participeren. En het is voor ons een grote eer om vanavond hier bij jullie te zijn bij de installatie van het nieuwe bestuur van het Antilliaanse Beraad EPA in Schiedam. Trouwens een hele mooie zinspeling. EPA. En als je deze eerste letter daar zet, HEPA van maakt, betekent het meer van opgelet. Ja? Dus ik vind het een leuke zinspeling. Sedert 2001 als stichting en sinds januari van dit jaar als beraad. Een goede, een belangrijke, een verantwoorde en een weloverwogen beslissing. In Nederland is er steeds een grotere groep Antillianen en Arubanen die actief bezig is met het opbouwen van hun gemeenschap. Zo zijn er in tal van steden, in het bijzonder de zogenaamde Antillianengemeenten, waarvan Schiedam er ook één van is, beraden opgericht. Deze beraden zijn participatieorganen die namens de lokale Antilliaanse en Arubaanse gemeenschap op constructieve wijze bijdragen aan de participatie en emancipatie van deze groep in de Nederlandse gemeenschap. Van 2005 tot 2008 kennen we allemaal de bestuurlijke arrangementen Antilliaanse risicojongeren. We zitten nu in 2009. 2009 is een overgangsjaar waarbij de beschikbare gelden die het Rijk heeft voor de gemeente, voor de Antilliaanse doelgroep, gelijkgesteld aan die van 2008. Er is een vertraging opgetreden. Nou, de opgetreden vertraging is volgens het ministerie te wijten aan 1. Een ministerswijziging binnen het ministerie van WWI. 2. De huidige economische crisis waar we in ons bevinden op dit moment. We hebben nu de toezegging van minister Van der Laan gekregen dat op 3 juli, dus 3 juli aanstaande, de kabinetsreactie eindelijk naar de Tweede Kamer gaat. En dat wij in september definitief zullen weten welke bedragen beschikbaar gesteld zullen worden voor de komende 9 jaar. Gelden, let wel, die niet in plaats moeten komen van gebruikelijke gelden van elke gemeente voor het reguliere beleid, maar bovenop komen boven de gelden die beschikbaar zijn voor de Antilliaanse gemeenschap in die gemeente. De beraden hebben zich gebundeld in het platform Antilliaanse en Arubaanse beraden, het PAAP, waarvan wij, dus de MAAP, het secretariaat voeren. En vandaag wordt u als nieuw bestuur geïnstalleerd. Ik moet u zeggen, u gaat een moeilijke tijd tegemoet. Er zal veel van u verwacht worden. U bent, zoals de wethouder net zei, u bent de officiële gesprekspartner van de Antillianen in Schiedam met uw gemeente. U zult samen met uw gemeente common grounds moeten identificeren. En dat gaat dan een basis vormen voor een samenwerking. Een samenwerking heeft enkele belangrijke uitgangspunten. Ik bespaar u allemaal, ik zal u een paar opnoemen. Wederzijds respect en vertrouwen, dat moet er zijn. Verantwoordelijkheid, heel belangrijk. Elkaar helpen en aanvullen waar het wordt verwacht en waar het nodig is. Mag ik jullie, Romulo, Emar, Nicole, Cordy, zoals ze je noemen, Edsel, en ook de vrijwilligers, Flora, ik hoorde jouw naam al noemen, wil ik niet overslaan, namens de MAAP en het platform van de Antilliaanse en Arubaanse beraden,
Heel veel succes, sterkte en wijsheid toewensen met de verantwoordelijkheid die u op zich heeft genomen. Wij van de MAAP zullen altijd klaarstaan voor u. Uw gemeenschap, maar ook voor uw gemeente. Ook de andere beraden staan voor u klaar. Bruggen moeten geslagen worden. Wethouder zei het. Je moet samen die vuist kunnen maken. Je moet een eenheid vormen. Dan pas kan je kracht. Eenheid maakt kracht. Op het moment dat je uit elkaar gehouden wordt, dan gaan er andere mensen regeren. Dan krijg je een verdelende heerspolitiek. Dat moeten we vermijden. We moeten het samen doen. Nogmaals, die bruggen moeten geslagen worden. Er zijn beraden met heel wat succesverhalen. En waarom moeten we het wiel opnieuw uitvinden als het er al is? Best practices zijn er ook om gekopieerd te worden. Dus als anderen het goed hebben gedaan, kunnen we het gewoon naapen. Laten we dat woord maar gebruiken. Nogmaals, vergeet niet. E porta a abrir. Pero no haga nada, dale porta cera. Ik zal even een ondertiteling geven. De deur is open, maar zorg ervoor dat niets de deur dichtslaat. Houd die deur open. Nogmaals, we zijn trots op jullie. Masha bien. Y hopi forza. Nogmaals de ondertiteling. Van harte gefeliciteerd en heel veel sterkte.